Na het verdwijnen van de veerpont in Perkpolder lag het veerplein, waar wij nu dus eigenlijk op staan, heel lang er heel verlaten bij. En toen werd er al gedacht over Kloosterzande aan zee. Maar goed, dat duurde allemaal heel lang voordat er uiteindelijk iets gebeurde. Maar toen ineens was daar Waterzande. En in 2023 werd hier de eerste paal geslagen, zullen we maar zeggen. Het is nu Koningsdag 2025 en inmiddels is er echt wel het nodige gebouwd. In december 2018, na toch wel een geruime tijd van onderhandeling met de gemeente, een contract getekend voor de aankoop en het projectontwikkeling van Waterzande. Oorspronkelijk Perkpolder, maar goed, we hebben het dorp Waterzande gedoopt, laat ons zeggen. En ja goed, nu zijn we eindelijk zover om toch de eerste steen te leggen, of de eerste spade steken vandaag officieel. Dan weliswaar symbolisch ook te vieren. Ja. Dus, ja. Dat is natuurlijk super om te horen. En dan ben ik ook heel benieuwd. Wanneer is het project voor u geslaagd? Het project is geslaagd. Ik bedoel, is geslaagd in de zin dat wij een zeer goede verkoop hebben. Dat wij nu de eerste 121 units gaan bouwen. De zon schijnt niet, maar het regent gelukkig ook niet. En ik ben heel benieuwd wat voor u nou het mooiste zonnestraaltje op dit project tot dusver is geweest. Oei, het mooiste zonnestraaltje, dat is natuurlijk figuurlijk bedoeld dan. Wat dat op dit project is geweest. Er zijn er wel verschillende geweest hoor, want we hebben verschillende mijlpalen al bereikt. Ja, dit is de grootste. Je kunt nu zien dat er gebouwd gaat worden. De bouwkeet staat er. Vandaag gaat de eerste spade de grond in. Ja, dat is wel echt startproject. Ja, precies. En we zijn komen kijken en we waren eigenlijk van in het begin alle twee heel enthousiast over het uitzicht en over de ligging. Dus ja, we hebben eigenlijk onmiddellijk beslist van hier een appartement te kopen. Ah, dat is prachtig om te horen. En nu ben ik benieuwd, wanneer hoopt u in het nieuwe huis te kunnen gaan wonen? Voorjaar 2025 denk ik. Hopen, ja. Dat hebben ze ons toch gezegd, dat het in 2025 ongeveer klaar zou zijn. Dus wij hopen dat dat ook zo is. Ja, en de werken zijn nu gestart, dus het ziet er goed uit. Ja, precies. Wim van der Belen, de CEO, maar misschien een ander woord, de baas van Waterzande. Deze mijlpaal die is gehaald, hè? Wanneer komen de eerste bewoners eigenlijk? De eerste bewoners komen eigenlijk al deze zomer. In juli wordt het eerste appartementsgebouw opgeleverd. En elke maand wordt er een bijkomend appartement. We hebben vandaag 4 appartementsgebouwen die binnen dit en enkele maanden volledig worden opgeleverd. En dan hebben we ook deze huizen hier achter ons. We zijn nu volop aan het inzetten op de huizen. En ook deze rij woningen die er nu achter ons staat, die wordt ook deze zomer nog opgeleverd. Dus wij werken keihard, ja. En over hoeveel mensen praten we dan die er komen wonen in de zomer? In de zomer in zijn totaliteit van alle appartementen zijn er 76 appartementen en al 16 huizen. Dus dan spreken we over, even nadenken, 92
gezinnen, mensen. Ja, als je een gemiddelde zou nemen van 4, dan zit je al goed boven de 300. Dat is toch al een serieus dorp dan? Absoluut, absoluut. Even om ons geheugen op te frissen. Hoeveel woningen komen er in totaal in Waterzande? Ja, in totaal spreken we over 450 woningen, appartementen en huizen. En dan hebben we ook nog eens 250 hotelappartementen die dan op korte termijn kunnen verhuurd worden, waar er een ander soort cliëntele zou kunnen komen. Maar in totaal gaat het dan wel over 700. Ja. Oké. En je noemt al het hotel. Wat voor voorzieningen komen er nog meer in Waterzande? Er komt horeca, er komt retail. We zijn reeds aangesproken door horecamensen die echt absoluut willen starten. Dus we zijn nu in een fase waar dat we ook ontwerpen maken voor hele leuke horecagebouwen. Ja, heel tof. Wauw, succes. En ik hoop dat er veel mensen komen kijken vandaag. Ja, ik hoop het ook. En het is Koningsdag, dus wij gaan beide combineren. De inhuldiging van dit mooie huisje achter ons en de koning. En prachtig weer. Prachtig weer, uiteraard. Dankjewel. René Ruijsen, verantwoordelijk wethouder voor Waterzande. Ik kan me voorstellen tussen al deze stenen dat er ook een beetje een steen van je hart valt. Is dat ook zo met deze oplevering? Het is echt geweldig om dit te zien, zich ontwikkelen, dit te ervaren. Dus je ziet nu dat het gebied gestalte krijgt. We weten dat de eerste mensen hier in de zomer zullen neerstrijken. Het ziet er allemaal prachtig uit. Dus straks dan zie je de woning, de eerste woning die volledig ingericht is. Hoe dat eruit ziet. Het is echt geweldig. Ik kan me helemaal voorstellen, die opluchting. Even om ons als kijkers ook even te helpen. Hoe lang zijn we er nou eigenlijk mee bezig? Zijn jullie ermee bezig met dit project te realiseren? En dan bedoel ik niet Waterzande, maar ook de voorgangers. Ja, ik denk dat dat in 2003, 2004 begonnen is. Er zijn eerst verschillende ontwerpen geweest. Er is natuurlijk heel lang overlegd. En het heeft een lange voorbereidingstijd gekend. En het is de laatste 5 jaar is het heel snel gegaan. En voor die tijd zag je niet wat er gebeurde. Maar werd er ook hard gewerkt. En dat heeft gewoon zijn tijd nodig gehad. Dat blijkt maar weer. Ja, ruim 20 jaar, want daar komt het op neer. Hè? Even nog wat anders, wat misschien toch ook wel te maken heeft met Waterzande. Het pontje, de onderneming, die vaart niet meer. Hè? Hebben jullie al een oplossing verzonnen? Nog niet. Ja, we hebben wel een oplossing verzonnen. Maar we moeten hem nog uitgevoerd zien te krijgen. En die oplossing die is niet zo heel ingewikkeld gevonden. Dat pontje dat is belangrijk. In dit stadium zeker. En we zoeken naar een mogelijkheid om een andere ondernemer te vinden die dat pontje gaat onderhouden. Dat is nog niet zo makkelijk, maar daar koersen we op. We gaan in elk geval in dat havengebied gaan we wel ontwikkelingen doen plaatsvinden. Want dat is wel belangrijk nu in dit stadium waar we nu terecht zijn gekomen. Nou, deze oproep is bij deze gedaan. Een ondernemer die wil komen varen hier, die is welkom. Zeer welkom. Zeer welkom. Gefeliciteerd met deze eerste mijlpaal. Dankjewel. Dankjewel. Goedemiddag op deze prachtige zonovergoten dag. U komt hier eens een kijkje nemen? Ja, inderdaad. Mooie gelegenheid om eens een woning te bekijken. Hè. En het project helemaal. Dus, ja. Kent u het project al van tevoren? Ja, we hebben ons al geïnformeerd daarover. Ja, zeker. Ja. Toen dacht u van, het is mooi weer, dan gaan we echt eens voelen hoe het hier is? Ja, inderdaad. En ze hebben inderdaad heel veel geluk met weer. Hè, want als de zon schijnt, ziet er alles nog zo mooi uit. En krijgt u er al een beetje zin in? Ja, maar wij hadden er al zin in. Dus we hebben ons al geëngageerd. En voor een woning of een appartement? Voor een appartement. Oké. En staat het appartement hier al?
het komt ginder ergens. Oké. Dus dat is, wanneer zou dat gerealiseerd moeten zijn? Binnen 2 jaar. 2027. Okay. Dus we zijn in volle verwachting. En heeft u ook plan om hier echt te komen wonen? Of is het meer toch een soort van vakantiewoning? Wat is uw idee erbij? Ja, het is een tweede verblijf. Ja. Voor in het weekend naar hier te komen. Of voor in de vakanties naar hier te komen. Ja. Super. Nou, ik wens jullie heel veel kijkplezier en woonplezier straks. Ja. Dank u wel. Opgeleverd. Het eerste appartementsgebouw zal reeds van start gaan in de loop van de maand juli en dan de maanden daarop volgen de andere appartementen. Jullie zijn allemaal uitgenodigd om een bezoek te brengen en we gaan ook het lintje doorknippen samen met de wethouder om de kijkwoning te bezoeken. U heeft al eens een kijkje genomen in de kijkwoning hier bij Waterzanden. Wat vond u ervan? Ik vond het heel mooi. Ja, echt heel mooi gedaan. De ruimte is goed benut. Mooie keuken trouwens. Mooie douche. Ja, ziet er heel mooi uit. Heeft u er een beetje zin in? Wel, wij hebben hier iets gekocht. Wij hebben een appartement gekocht. En staat dat hier al of moet dat nog gebouwd worden? Het gaat er pas zijn in 2027. Maar, maar jullie zijn er naar uit. Jullie zijn nu al een klein beetje zo de sfeer aan het opdoen. Ja, en dan kan je zo een beetje korter kijken naar de appartementen die er al staan. Heb je toch een beetje beter idee hoe dat het er allemaal uit gaat zien en wat je juist gaat zien, want dat is belangrijk. Wordt het voor jullie eerste woning of een tweede woning? Tweede woning, maar ik denk wel dat we hier veel tijd gaan doorbrengen. We gaan frontaal schilderzicht hebben, daar gebeurt continu wel iets. Dus we zullen wel zien hoe dat het loopt. Mooi. Ik ga jullie heel veel plezier wensen. Sowieso bij het rondkijken. En als jullie er hopelijk toch een keer echt gaan wonen dan. Ja, dank u. We zullen wel zien. Het is altijd leuk om een stek nog in Antwerpen te houden. Maar dat zal er helemaal aan liggen hoe dat we ons hier voelen. En als dat helemaal snorren zit, ja, dan komen we hier misschien permanent wonen. Oké, veel plezier. Dag, fijne dag. Ja, misschien denkt u wel, nu u alles gezien heeft van... ik heb er eigenlijk ook wel zin in, zo'n woning of appartement in Waterzanden. Ik zou zeggen, kom eens kijken, want de woning is open. U kunt het allemaal zien.